KNVB heeft woensdag het actieplan tegen geweld voor sportiviteit gepresenteerd. Daarin staan maatregelen voorgesteld om het geweld rond het amateurvoetbal terug te dringen. Na de fatale mishandeling van grensrechter Richard Nieuwenhuizen begin december ontstond er veel discussie over hoe het geweld en de agressie te bestrijden. Het actieplan omvat een pakket maatregelen. Meest opvallende lijkt wel het invoeren in het lagere senioren- en jeugdvoetbal van 10 minuten tijdstraf bij een eerste gele kaart. Staat een amateurclub als DVV uit Duiven nu eigenlijk achter zo'n actieplan? Nou, voetbal moet leuk zijn. Voetbal moet veilig zijn. We hebben wat incidenten gehad. En vanzelfsprekend moet de KNVB daar over nadenken hoe we die van de velden af kunnen krijgen. Dus wat dat betreft ja. Het actieplan is vooral gericht op lagere senioren en jeugdvoetbal B-categorie. Zijn dat de aangewezen sectoren om verbeteringen te realiseren? Ik denk, wil je helderheid en transparantie hebben, moet het voor iedereen tellen. Een leider of een trainer of een sporter, die staat de ene keer bij een B-categorie elftal te kijken en dan weer bij een A-categorie. Volgens mij moet je voor iedereen hetzelfde doen. Een opvallende maatregel is een tijdstraf van 10 minuten bij de eerste gele kaart. Bij ijshockey en basketbal is het gebruikelijk, maar ook een goede maatregel voor amateurvoetbal? Ja, dat wordt een hele goeie. Bij hockey hebben we ook zoiets. En bij de jongere elftallen, bij het voetbal ook. Kun je ook 5 minuten eruit worden gestuurd. Dat werkt daar prima. Dus ja, wellicht voor voetbal dat kan helpen. Werkt het nou meer van een scheidsrechter? Bij jeugdvoetbal met die 5 minuten helemaal niet, is mijn indruk. Maar daar zullen we met onze scheidsrechtscommissie ook over moeten gaan praten. En gaan proefondervindelijk gaan ervaren of dat weer iets extra's brengt bij scheidsrechters. Minister van Justitie en Veiligheid Ivo Opstelt heeft samen met de KNVB al het meldpunt Geweld en Sport gelanceerd. Op het nummer 0800-2299-555 kunnen geweldsincidenten op of rond het veld direct worden gemeld. Een voetbalofficier vormt daarbij de verbindende schakel tussen de clubs en instanties als politie, gemeente en slachtofferhulp. Voor district Oost zal zo'n meldpunt goed van pas komen, want waar in de eerste helft van het seizoen landelijk het aantal geweldsincidenten afnam, steeg dat in Oost, waar de meeste Gelderse clubs onder vallen. Hoeveel kennis heeft iemand nu van het voetbal? In mijn optiek heel weinig. En daardoor heeft iedereen zijn eigen interpretatie van wat er op het veld gebeurt. Is het wel of geen penalty? Is het wel of geen buitenspel? Wel of geen overtreding? Als we dat nou eens wat nadrukkelijk kunnen neerzetten, dat iedereen dezelfde richting opdenkt, dan zullen de onenigheden op het veld ook afnemen. En ik denk dat we niet op incidenten moeten sturen, want daar heeft het wel een klein beetje het schijn van. Hè? Het is allemaal heel ernstig wat er is gebeurd. Mag ook wat mij betreft nooit meer gebeuren. Maar we moeten voorkomen dat het alleen op incidenten handelen is. Dus ik zou nog een keer heel goed kijken naar alle spelregels. En het veld, het voetbal, is eigenlijk moet heel veel plezier leven en moet veilig zijn. Nou, plezier en veiligheid gaat in één. Veiligheid zijn we nu mee bezig. Wellicht dat we ook met spelregels het spel nog wat leuker en plezieriger kunnen maken. Maar wel voor iedereen. De provincie Gelderland gaat vaste busreizigers met fors nadeel 25 euro per maand korting verstrekken. Deze regeling geldt tot het einde van het jaar. In de tussentijd probeert de provincie met de vervoersbedrijven een permanente oplossing voor de gedupeerden te bedenken. Vooral in de Achterhoek en in de Liemers betalen reizigers na afschaffing van de abonnementen veel meer voor hun vaste traject. Ook voor scholieren komen er betere regelingen. Een PvdA-motie voor meer tegemoetkomingen werd woensdag door de voltallige staten gesteund. Het voorstel om een referendum te houden over de aanleg van een trolleylijn in Huissen wordt ingetrokken. Tijdens de raadsvergadering donderdagavond wordt over de aanleg van de trolley zelf gestemd. Dat staat in een voorstel van D66-fractievoorzitter Pierre Kuipers, die hij dinsdag aan de rest van de raadsleden heeft gestuurd. De kosten van het referendum en de heisa, die ook dit voorstel heeft opgeleverd, zijn de redenen. Daarnaast is het argument nu ook dat de gemeenteraad niet zijn verantwoordelijkheid mag ontwijken en zelf moet stemmen. In het hoger onderwijs is het normaal loten voor een studie. Maar in Lent is het fenomeen loten voor een schoolplek doorgeslagen naar de middelbare school. Ouders van Lentse kinderen zijn niet te spreken over het beleid van het Citadel College. Nou, ik kan me ook wel voorstellen dat als je kind hier in de buurt woont en je krijgt te horen dat er geen plaats is op de school, terwijl je toch al een beetje of een tijdje aan het voorbereiden bent op plaatsing op het Citadel College, dat gewoon een hard bericht is. De andere kant is, ik moet eerlijk zeggen, het heeft ons overvallen dat wij zoveel aanmeldingen zouden krijgen, meer dan dat we zouden kunnen plaatsen. En dat stemt ons ook tot nadenken. Alleen het is wel zo, we hebben van tevoren afgesproken welke rit we zouden lopen. Dat hebben we ook in aanmeldingsbeleid
overal verkondigd. Ook dat er wellicht geloot zou gaan worden. En ja, je kunt dan niet achteraf op zo'n uitslag terugkeren. En dat is het pijnlijke. We kunnen ook niet een gebouw waar we 100 leerlingen per jaar laag kunnen plaatsen, nu ineens uit gaan breiden qua aantal leerlingen door te zeggen van kom maar, want dat vangt dat gebouw niet op. Er kunnen 440 leerlingen in dat gebouw. Vorig jaar hebben we gezegd we gaan niet lood in de veronderstelling dat we met dit gebouw erbij zoveel plaats zouden hebben dat dat niet nodig is. En het bleek toen dat we ook al op de Dijkstraat toch wat meer leerlingen kregen dan verwacht. Maar toen hebben we ze wel aangenomen omdat we gezegd hadden we loten niet. Nou, dat pakt dit jaar wat forser uit, of nogal wat forser uit dan vorig jaar. En wij moeten dus ook nagaan denken hoe gaan wij dat nou volgend jaar aanpakken. Maar voor dit jaar kunnen wij niet terug op onze afspraak. Want dan zouden we heel veel andere kinderen weer teleurstellen. Ja, waarom hebben jullie destijds gekozen voor een systeem als loting? Nou, wij hebben 6 jaar geleden is deze school gestart. Toen zijn we gestart met de regeling dat de leerlingen uit Lent en Oosterhout voorrang zouden hebben bij de plaatsing. Toen fietsten ons heel veel leerlingen voorbij naar andere scholen in Nijmegen en omgeving. En heel veel ouders uit de wijdere omgeving protesteerden tegen het feit dat kinderen uit Lent en Oosterhout voorrang zouden krijgen. Toen hebben wij gezegd, wij doen onszelf ook tekort. En we doen leerlingen uit de wijdere omgeving tekort. Dus wij gaan doen wat andere scholen in Nijmegen ook doen. En zeggen dat iedereen welkom is. En dat ging ook gewoon een tijd goed. Tot dit jaar het aantal aanmeldingen zo groot is, ja, dat er ook verontwaardiging en boosheid ontstaat bij mensen. Doordat de middelbare school een lotingssysteem hanteert, kunnen verschillende leerlingen uit Lent niet in hun eigen woonplaats naar school. 16 Lentse leerlingen zijn onlangs uitgeloot. Een aantal ouders verzet zich daartegen, omdat hun kinderen nu moeten uitwijken naar Hatert, Groesbeek of Elst. Ja, wat ik al zeg, wij zijn gestart vanuit diezelfde overweging. Dit moet de school voor de waalsprong zijn. Dus ook op de eerste plaats plek bieden aan leerlingen die hier vandaan komen. Maar als de markt dan anders reageert, zo noem ik het maar eventjes, dan pas je jezelf daar ook op aan. En nou blijkt het dat, dat het uitwerkt op een manier, ja, dat hebben we al gezegd, waarbij ouders toch heel erg teleurgesteld zijn naar het feit dat ze hun zoon of dochter ver moet fietsen om toch nog een school te vinden die eigenlijk ook om de hoek staat. Te veel aanmelding op een gewilde school zou kunnen duiden op uitbreidingsbehoeften. Of dat een optie is? Nou, dat is ook een punt. Wij hebben natuurlijk in deze omgeving met elkaar afgesproken hoeveel leerlingen wij aan zouden nemen. En voor dit gebouw is afgesproken dat er 220 leerlingen per leerjaar in het eerste leerjaar aangenomen mochten worden. Dat doen wij ook netjes. Voor het VMBO-gebouw is die afspraak er niet, maar we zijn gewoon beperkt in de capaciteit van de opvang van leerlingen. Nogmaals, dat gebouw kan maar 440 leerlingen huisvesten. Dus daar zit ook een rem op. Want als je nu heel veel leerlingen plaatst en je doet dat nog een keer, dan groei je er aan de bovenkant gewoon uit. En dat willen we natuurlijk ook niet. Maar dat dit onderwerp van gesprek is met basisscholen komend schooljaar, ook intern om te kijken hoe kunnen we met dit gegeven nou komend schooljaar wijs omgaan, ja, dat is vanzelfsprekend. En inbrekers die gaan in Nijmegen en regio massaal vrij uit. Lag het oplossingspercentage van woninginbraak in de stad in 2011 nog op 9,2%... In 2012 werd niet meer dan 3,2% van de 1426 woninginbraken opgelost. Dat bevestigde de Nijmeegse burgemeester Bruls woensdagavond. Inmiddels heeft het bestrijden van woninginbraken een impuls gekregen. Er wordt vooral ingezet op preventie en intensivering van de veelplegersaanpak. Lingewaard betaalt na Arnhem en Nijmegen het meeste aan de nieuwe gemeenschappelijke regeling voor verlenging van vergunningen. De Omgevingsdienst Regio Arnhem, de zogenaamde ORA, waarin 11 gemeentes samenwerken, kost Lingewaard bijna 3,5 ton aan opstartkosten en in het eerste jaar nog eens ruim 2 miljoen aan exploitatiekosten. De totale opstartkosten zijn 2,3 miljoen euro, de totale exploitatiekosten 14,3 miljoen euro. De gemeenten kunnen ook kiezen voor een kleiner pakket, bijvoorbeeld alleen de milieutaken, maar dat wil de gemeente Lingewaard niet. Lingewaard beschikt sinds donderdag 21 maart over een eerste kampeerplaats. Deze is gesitueerd naast kasteel Doorneburg. Waarnemend burgemeester Steven de Vreese en Jan-Willem Overvliet van de Nederlandse Kampeerautoclub verzorgden de officiële opening van de nieuwe camperplaats. Waarom een camperplaats hier bij Doorneburg? Ik heb begrepen dat het een mooie omgeving is, een prachtig kasteeltje en dat heel veel mensen er geen weet van hebben. Dus ja, wil je er wat meer aandacht voor hebben, dan is zo'n camperplek natuurlijk een mooi iets.
En ze willen niet te veel, ze willen, dat begreep ik niet, te veel toeristen tegelijk hebben. Vandaar dat er maar een beperkt aantal plekken is. Waarvan ze hopen dat het hele jaar door mensen naartoe gaan en gebruik van gaan maken. Ja, waarom is het sowieso nodig, tussen aanhalingstekens, dat er her en der kampeerplaatsen gerealiseerd worden in Nederland? Nou, het aantal camperaars neemt enorm toe. En een camperaar wil graag rondtrekken en niet op een vaste plek staan. Dus ja, dan is het mooi als er ook heel veel verschillende plekken zijn. En een camperaar staat het liefst bij wat hij wil gaan bezoeken, wat hij leuk vindt. Dus in een stad, als hij wil gaan winkelen. Of bij een museum, als hij een museum wil gaan bezoeken. En onze parkeerplaatsen zijn er vaak niet eens op toegerust. Maar je wil de stad in gaan, daarna wil je gewoon je bed induiken. Gewoon in je camper. Dat is een beetje het idee van een camperaar. En als hier nou zo'n camperaar staat, moet hij dan al bepaalde voorwaarden en regels voldoen op die staanplaats? Nou, het is heel belangrijk, en dat benadruk ik ook altijd, dat mensen het netjes houden. In feite heb je alles aan boord, hoef je niks te laten slingeren. En dat je op zo'n manier met de mensen ook in je omgeving omgaat, dat mensen het ook niet als storend ervaren. En geen rommel achterlaten is heel belangrijk. Europa telt in totaal meer dan 10.000 camperplaatsen. Een betrekkelijk klein land als Nederland heeft toch nog ruim 1880 van dergelijke plekken. Alleen in getal voorbijgestreefd door Italië en Frankrijk.